transmission. So, I see nothing, man. I see nothing, nigga. Transmission. I see nothing. Yep. Say! Kom, liefde, dit is mijn neighborhood. Sip, Dit is mijn neighborhood. Nice, WT! What's going on, Slimy? What's going on, baby? Kijk hier, let me see the scooter. Kom eens aan, moet. Zo'n kon je. Test drive. Test. Oké. Is het full speed, hè? Ja, full speed. Hoe is het? Vat hem, man. Vat hem. Nou, die vark ding rijden niet. Niet, daar zijn. Nee, maar dat kan te zijn. Oké, zie je, Bas? Jij! Oeh! Hallo? Ik heb toch een serie. Ik heb een spullen. Moet niet afspelen, ze kan doodgaan. Meneer Kak, wat met een spullen? Want hij put mijn lijf entertainment voor die seks. Nee, man. Oké, Bas, we gaan zien jullie. Ja, hou dit ding van jou. Gaat de hele crew aan, hè? Horse! Yes! Horse! Yes! Woo! Woo! Hij man kan niet rijden niet, dat is hij dan ook. Ja, What's the cost? What's the cost, boy? Hou je pussy aan, zeg! Is je een zes? Hey! Superpowers, die ding met bro. Ja, mijn broer. That's good to have superpowers, meneer. How's the signal, bro? Better. Is it still good? Ja! That's fine. Als je lijkt, kan zij dit zeggen, heb je het dan zien? Ja, zeg maar. Ik kan je zeggen, heb je? Okay, they're saying it's good. They're saying it's good. Okay, I'm gonna go over chat. There's 2.2 people in the live right now. My kick link is in my bio. Pull up to the VIP. Right. Breng mijn energie af als het heel kak. Ik versta je. Kan niet Wauw, als je nou zegt, die zei hoor, die kan met butiets, maar niet te. Maar niet te. Hij zei maar niet kan. Kijk, hij wil eens rap, check. Ja! Ik hou je moest een drop noemen. Jouw jelle webel vibes, dit is respectful, zie. Jouw haar is dik, How you yesterday, Huh? Can you take a picture? You can talk a lot of things. You can't. Is the sound check? How's the sound? What's going on, baby? You straight? Good, my brother. Good to know the story. Mijn broer, ik kan niet houden hier. Respect, ik ga die mensen scooters af wat zetten. W, hallo, je stream was Jappen is die motherfucker, man. Je schoenen. Hoi, mijn broer, je klaar met andere schoenen gaan brengen. We can, bro, we can. Away, gents, away. Dab is in the chat, baby. Onjongie, die van onjongie. De fucking tiger, lekker, man, lekker. Dat is goed. Zambelens, nigga, Zambelens. Moet die kak praten samen hier. Hoi, we hebben scooter, man. Hij dan vandaag. Ja, is zijn moe. Wat wil je van hem? Wat is er? Ik stel een karre, Lief, wat is er? Wat is er? Hij is er niet aan meneer. Dat is een race. Te winnen, toch bij dat corner. Ja. Wat in Galaxy. Kom. Wat zijn er wat? Een lion. Wacht. Ja, die is pap. Die is pap. Dat is wel... Chat, dat is wel niet flat. Die is pap. Die is kak. Dat is papi. Zeg je me maar zo kak, man. Ja, hij wil niet van de Wally. Hij wil niet van de Wally. Hij zegt probleem. Hij van Lua. Hij wil niet van de Wally. Hou je bek. Siren, hij is honger van scooter. Hij neemt niet kip, man. Ja, nee. Kijk hier. Right, oh, zie je in die rechter. What's the chat saying? Are we back? We stop proper? Right. Right. Say meneer, South African toast. Are they ready? Right. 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 Zo die. Kom weg, Siren! Nou, het is een kakje. Ja, nee, kom. Wie is dat, joh? Zij gaat jou frek rijden hier samen. Caleb, wat erop. Caleb! Hij lijkt in de lijst niet meer. Wat is het? Politie! Hij wacht, hij wil iets. Hij wil zo naar een restaurant of hij politie. Zij keerkleren aan niet zo. Ik heb weerkleren aan. Hij keerkleren aan. Wat komt bij de McDonald's? Tyrant Koos gaat samen. Hij zei alleen. Ons kijkt hem in de scooter met hem. Mijn cameraman is op zoek. Zij, klim op een scooter aan, man.
Lafay cameraman yun ah. Cameraman. Lafay hoor na. Lafay man. Alright, sarayo. Zij moet niet boos, kijk, zij die boos van achter. Kijk, zij die boos. Waar mijn cameraman? Hij is op. Jay, hij Als die camera boos. Tyron, hij is op oos, mijn broer. Hij is op, hij is niet strijd. Mijn broer, jump van die 5 minuten. Ah, hallo. Jump van die 5 minuten, Jay man. Nee, hij is kak, laat ik rijden. Staan zij achterop. Hij is mos kak, man. Right, as jy gereed nou. Kom maar, jam op, dan nou gaat nou rood. Wat voor hem toe, joh? Tikjes is te lang. As jy van lang nie, man. As jy op. As jy online. Ahoy. Moenie hy die TH hou stil my ba. Ek ry, ek is 'n drywer. Waar mijn cameraman? Sy poes, sy vat dan lang met toe. Waar is hy? Hij leek hem terug. Waar is die cameraman? Waar is die cameraman? Je gaat fokken, Sy vat die, wat? Zult jy my nee? Ik heb de break, joh, man. Fuck, man. Ik hoef veel. Fuck, kyk, was! Jy het hom in 'n kak drywer gesit, man. Je love buntu, man. Untung was is on. Vitos is samen. Au, meneer, wat ouwe sit, wat vir wie soek hy vir Lito? Hy soek vir Hij is Lito. Belito. Maar bro, los die bikes, look, man. Ja man, vat julle by die Let me recheck. Wat is het? Wat is signal? Be good. Daar je signal check. Daar wil jy signal, let's move. Daar. Sit! As julle nie weet van mouse nie, nee. Wie kom uit dan? Daar meneer. What's that? W! Daar ben je check. Ja, maar sticker Yeah, nigga. Lekker. Wow. Yay! Camera, look, check this. Nice. Yeah, it's coming. Jay! But fuck! Hallo? Right. Make more, man. Ja! Fuck, man! Ik zie je! Fucking shit. Ik zie je! Ja, man! Hoor op 5, man. Ons op een rijtje! Rijd toe. 5 minuten toe. Ons maakt me die siepooi lijf in de rit. Wie? Ons kan een 10 rand kop. Nee, man. 2 rand. Wie is billet, man? Lijkt ik zo'n hoop. Dan is ook shit in me, man. Rijd, dat is piek vat iets. Kom. Nou, maar los je la karat in Amerika. Ja, put sit one side, man. Hoeveel is die bikes? 200 Rijd allemaal zo. We staan niet achter. Nou, waar is het? Staan hier, man. Hier. Daarom kan jullie niet. Jullie hebben niks discipline. Rijd. No fucking discipline, man. How can they? Hulle is discipline. Hey, wat honger is vir 'n scooter. Is wat Hy het nou homself op stream gedisappoint. Huh? Daar sy moenie sit. Sy moenie sê, "Wow, moet jy respect hy man." Respect hy man. There's 3.1k people in the live. Everyone, if it was not lagging, that is. There's your scooters, 25 an hour. Iemand heeft een kakkerolo niet. Ik weet niet wie zit hier. Iemand heeft een kakkerolo. Nee, ik zie maar. Ik weet niet wie het is. Ik weet niet wie het is. Wat zei je? Wat zei je? Sorry, wat is dit? Hij raakt bang. Ja. Iemand heeft een kakkerolo aan van alle. Als je ken niet meer. Somebody has a bad roll aan. Daar kom je maar poezen. Hij is ook altijd in de ocean. Hier kom hij, kom. Oh, dat is een bapoezen. Hij moet zitten. Wat zij van mij zeggen, maar poezen als boerbos hebben jou zitten. Nu die komen in de sheepoint. Zeg maar wat man, veiligheid maar. Veiligheid. Zeg maar wat, veiligheid. Schrijf. Kijk, je zegt maar, ik trap deze man in de bike af. Een van hulle het jou kwaai rollen niet meer weet. Ik kan hem even vangen point op. Sta je met een keer kool op zit op. Wat zei je? Hoe is die iets? Dit is nog eens een kwaai move. Dit is kwaai ja. Wat ga je nou in een story bij? Wat je zei? Dit is een bad move, die movie. Oh ja, oké. Ontong, die stand is aan.
Die stand is aan. Nou, sit die die- stand is aan. Sit dit As af. gelok by die ding. As gelok by die ding. As dit hom pay. As hy just... Ja, met die pay met die skakkie. Ah! Okay, But a wait. bicycle. Okay. We need to get to a point now. What's up? Jared B. Ah! Answer. Jared. Fuck, Wat man! moet ons maak? Jared, wat moet ons maak? Meneer worry man, Jared, kyk hier, Spirit ook. Hier Spirit en Gerrit. Hoe gaat het met jullie, man? Kasif, Wasif, Faranasif, hoe gaat het met jou? Lekker. Kijk, oors lijkt oors, Wat is het, man? Als het op je stream. Jylle is in. W. Waaruit kom je zeg, Lucie, met boeien? Jouw favorite content creator. Fish and chips. Als je jullie Jared. hoeft me niet. Snack it, buddy. Wat zegt Jared, Nee, ik get it. Ik get it, buddy, snack it. Wat zegt Jared? Snack it to the world, nigga. Respect, bro. I can't complain, man. Screenshots on the stream. Yes, man. Okay, let's go. Fuck, You good, man. brother? I'm good, bro. How are you? Lekker, man, lekker. Screenshot is aan de serie. Let the chat decide. Moet je zeggen, aanvatten me, bro. Sorry. Hier zit een luid to interact with the audience. Ja. Swim ontong. Hou jouw bek. Hallo? Niemand heeft gesabie. Nobody sab. Jared sap. Jared sap. Let's Jared, go. jouw boss. Shot my brother. Hij zei, die uit. Nee, guys, Verloren, man. Jared, you must 1000 say euro you want points. to the chat. Die man heeft nog Nee, Jared. 1000 euro verloren. Hij wil je aanvatten. Look, weg. Ja, my bad, my brother. I apologize. It's fucked up, man. L stabilizer, home lekker, home Ik lekker. fok alles op, man. Ik kan niet helpen, me. Ik is maar kagat. Jared. Hoi, asile. Ontong swim. Sa mong kiss. Alles in legging. Alles is niet iemand. Die stream begin nou. So you decide, there's two what they spamming. Cap off of swim. Waar die water? Okay, let's go. Let's go. Fuck, man. Meneer, waar is het nog baie lang? Nog klomp tijd. Nog klomp tijd. Nee, maar hoe kom je nou op mijn nummer direct? Hij is Hij is verkeerd. Jared nog eens Hij is hier. verkeerd, mijn bad, man. Is dat verkeerd? Is dat verkeerd? Ontong swim. Dat is gepin ook. Dat is gepin. Ontong swim, zei Jared. Right? Heeft hij gesapt? Uit ontong swim. Jared, hij trekt me Hij mijn is sap school, gestien. zei Hij is man. sap gestien. Een meisje is Ja, hoe gewoon gaat dat in die water nou? Nou, is dat right, man. Ja, hoe gaat dat in die water? Kan ik je inbetalen van die water? Oh, jouw bek, dan gaat in die water. Right, so. Jared, man. Take off your shoes. Ik kan niet zwemmen. Take off your tekkies. Hier. Take off your tekkies. I'm going. Jared, ik betaal voor die. Right? You need to respect. Betaal je van mij, man. Hallo? Jared, man, niet Kom. te me wel. Ontong, kom. Ik kan dan jogging Ik heb around. license in mijn Finish bag. up, man. Het zei. Daar is die Jared nog eens op. Die vijf Cap off before you swim. Wacht eens maar. No. Okay, Ontong is very, hij lijkt zijn kopje, guys. Ik is interactive, man. Hij is bij interactive voor zijn kop. Kijk, die mensen, dat gaat Ja, wel op als de ik point. kwijt, kijk aan met Ja, jou. nou kom. Je zit met die limelight. Hij was, man. Hij little was little. You put me in the damn limelight, man. Die hele ding op kikkie aan me. Oh, joh, ik wil Keep your mouth. Ik kan niet van zwemmen. Right. Kom even. So that's why you come to the damn beach. You know what you're doing. No, is dat ja? Manipulation, my boo. Kom, unzip. Lekker. Kijk voor mooi. Uit. There we go. Moest er even over? Maar ze heeft me Kom, hier het kwijt, is man. nog kom. Host, is die laatste die wat je zit. Ik het klein eens. Scheiden. Zet, Trek man. het jokkie af. Trek het jokkie. Nog aferen. Ik kan niet op die zet zo. Gaat ze met die broekie? Met mijn broekie? Gaat ze met die weeksbroek? I said, but fuck, we're not going nowhere, Go man. in your trunks. You go in your trunks. You saw. Ik ga. Ik is dat ik kan doen. Is that short? Dat is een soort. Fuck. Dat ben je Ja, Dat ben je sterren. That is short. Dat ben je sterren. I'm young, man. Nou, ik zoek het in hem zo te man te zwemmen. Nou, hij staat niet voor me, mijn broer. Blijf hier achter me, mijn broer. Zij, ja, dat is... Oh nee, Mike. Meneer, ik ga niet zo, ik ga niet zwemmen zoals dat je niet meer broer. Zelf, fuck. Oké. Voor mij, onder dan, ik ga het met Als je naast kan op mijn Dat vriend. is goed. Als je naast kan op met iemand else. Oh, no comment. It's fine. No comment. Ik blij op de straat, mijn broer. Nou, wat ze mij exposed hier op de platform. Kom! Moet je hij daar niet, mijn broer. Guys, they asked me very nice to leave the cap on, so we're gonna leave the cap. No, but it's a bad Als footy. hij bad It's a bad footy. Als hij bad is. Lang dik toon. Ik heb hem Zit een lang dik toon, maar is fijn. Het is een stuk is cute. Oké. Zit je bad footy?
Ek gaat net tot hier in die water in. I'm telling you. Oh, kom Wat? maar, tot hier. Oké. Ja, dan hier die mic, man. Nee, ik ga niet hoor. Oké. Ik heb Mike zo zei om te replace. Ik tel me zeker goed op, man. Oké. Nou, waar is die handdoek, man? Huh? Ons gaan het af. Loop. Zij is het fuck die! Zij is het! Kan niet meer man. Go in now! Hij niet Go was! Go was! Go was! Go was! Go was! Yeah, fuck, man! Go was! I'm a Dat camera is live. zaak, het is just! Okay, it's fine. It's fine. At least it's soortje beetje netter maak. Huh? At least it's soortje nog een beetje. Go was! Allemaal niet fuck, mensen. Wanneer die mensen kijken, zij moet veel was. W, Ray, you have the next request, Ray, don't worry. Ray, Ray, you have the was next dat ze van mij gaat taken? Het is binnen jouw maatse boer en zijn. Go was, I said! Don't get so the sun in, lekker van mijn angle. Ontong, hij is er nog, hij is recht, kom! Tijdens! Hallo! Tijdens! Oei, jullie afvallen, we sterren gaat jou, man. Tijdens, kom! Kom! Het is gaat verzeipen! Ja, kom, kom. Ik kan nu niet helpen. Zijn er niet als een Frans zijn? I'm a lifeguard, man. Lifeguard, waar man? Ray? Oké, Ray, Ik guys. zei, was ik een Ray is lifeguard. de request. Kom eens lijn. Kom eens lijn. Hij trekt me moest voor, zei Ray. Wie was hij? Wat hij dan gezegd? Hij was Jared. Jared, Als mijn nou Ray is de broer, kans. ja, There's 3000 people in the live. Everyone, tap is in het chat. Chef. Nou, gaat jullie nou zien. Oh, voel je nog bieden, hè? Hallo? Hallo, zeg ontong remove cap. Wat hij doen, hè? Ontong remove cap, wat hij doen. Dat weet ik niet. Oké. Diamond is lang al discussed. Uncle, you fine? Ask my uncle. Nou, gewoon dan. Zie je? Ik dacht, zie je wat niet? What's going on, baby? Give a 500 and away. Wait, what Waar met is... een paar tums aan? 500? Nee, bro. Voor hommestijlen, kijk aan me, bro. What's going on, brother? You good? W's. Die chat moet niet Ja, eens te niet, zeggen. dat is helemaal niets meer, bro. Wat zei die chat? Oh, wait. Wat zei hij? Nou, Jared dit niks, man. niet. Double in het chat, man. Oh, wij zien komen in comments. Nee, wat? Waar? Jij, man, met zijn hele familie op bij. Oi. You need to go into the water, TH. Zit zij? Wat kan je Kom. Ray. Wie af? Yo, Wie af? Niks gaat Steve, zei ook je dat Steve zo moet je Wat zei ik om een zwem? Jarre. Yes, nigga. Jo. Stuntplay. Ik moet maar zwemmen. En die probleem is, hij kan niet zwemmen. Hij is het probleem, ja. Die uit gaat vatten een paar piekzamen naar mensen, man. Dat is wat die minnenbak was. Respect kan mensen zijn, man. Respect kan mensen, mijn broer. Dat is wat die minnenbak. Voor ze gaat zwemmen, zeg wat ik zeg, dat moet vast Waarom ben jullie? Kom, we zullen een paar piek zoeken van Sam, jullie. Good. We can anything. Mijn broer, zij biedt die mensen respect. Is hij piek? Ik zie je Het zijn zelfs. Het zijn zelfs. Nee, Het zijn zelfs. Hij trekt me. Ah, joh, master. Oké. Mijn broer maakt voor hij is dierkoos, hij is koos als dier als je tekens. You need to go into the water, TH. Okay, Ray, I got you. Want een foto? Nee, maar die is zo naar junk maak, man. Ah, zij moet aan hij kant te staan, ja. Guys, just keep count of all the subs, no? I'll feed it to be 3 subs. Als You get one request, één. dus hij gezegd voor die stream ook, no? Oké. Ja, wat? Zien we jullie, guys, no? Lekker veel te meet. W's. Right, dat is opgereid. Zij bieden mijn mensen respect. 5 subs, 1 sub, 10 subs. It's one request that we want to give. It's many different people a chance to have a request. Than just one person, guys. We appreciate all the subs. Maar zo different mensen ook een kans geven. Oké. Ik moet zo weer, maar ik moet zo weer. Zie je, komen is de best. Daar is niks nummer van uit kop uittrekken, mijn broer. Voel hoe voel ik het? It's not nice. It's not nice. Not nice. It's not nice. Hij trekt me zo mij voel. Nou gaan ze voelen, die repercussions. Oh, yo, Bixens. Als je you're gonna feel the repercussions, jou vark lijkt die me. Ze heeft kijk aan me broer. Lions neck. Ken je dat beer? Lions neck.
Nee, wacht me boer man, jy lag. Verkak. Lions neck. Ken jy nie wat hy is nekkie? Mr. Ref. Kie, ouwe kie. Ah, respect. Die uitsbeweeg, moet jy goed vat die man. Kijk hoe ek sy toe in het zit. Kom zoek hier. Ja, wat die varken byt ook adem see, jong. Jou voete byt see, meneer. Die snails is lang, sê Kan ek so Celine? Ja, ik kan As hy deze right, meneer. Ek gesokkie aan. Dit is so okay. So. Hallo, maar wat is dat mond om je eie zit? Nee, man. Wat een provocative joke is dat, die jongen. Skwai niet. Zeg maar, zeg je. Zeg. Ik ga het wel nog zeggen, mijn diep in die water. God say with me. Ik doe niet wat je zegt. Yes. Yeah. Ha? Nou ja. Tijden. Een mond om je eie en geld op je hoofd. Wat verkoopt zijn hoofd. money. Nee, dat is Time check. is He's money, selling check. ass. He's selling ass. He's selling ass. Ja, hij heeft een lekker hol, jong, voor een streamen. Hij heeft een lekker hol voor een streamen, man. Terug. Kan je wassen stop? Go, Wat is chat. zo erg? Kijk Hij hier. zei, Hij maakt je nada, man. kak, maar die Respect lijn. voor zoek, man. Gaan. Lijn, me boel. Het maakt je zaakje tot bij je eiers. Gaat aan tot bij je eiers, bro. Hoi. Kan mij zien de rugbybal. Ja? Die leidt is een rugbybal. Het is een gaan halen, meneer. Ah, zij, vang. Die uit. Kom aan, nigga. Wat is het? Wat? Nou, je gaat het halen. Jij. Leave the ball, man. Je moet nog aan, man. Ja. Ah, you're gonna die! You're gonna make your shoes get dirty, man. Get away there. Hoi. What's your request for the pen house request? Hos, kijk hier, Tylen. A boat? Nee, hier staat ze maar een boot langs Nice die boat, pad, man. my Very broer. good. This is a nice boat, man. As jy 'n boat, respect hy man. Respect My hy man. broer, I will call this a boat. Moet jy nie maar my sê nie, man. So, Fuck. Mr. Ref must open the car door and get in. Right. WC Right. dat sê. Hy's 'n boot hier. Wat praat jy met kar, my broer? Wat roep jy? Jy kan mos sien dis 'n boot, my broer. Hou vas hy. Hy klim in na. W is my bra. Moet niks sê nie, moet niks sê nie. Moet niks sê nie, respect. Maak op man. Ah, sê nie. Mr. Ref, as hy. En dan toe daar by die robot, hy sal self terugloop. Ah, sê respect. Stop Mr. Ref. Slechtheid hier. So. Ah, sê ref, sê. Stop Mr. Ref. Right, hy's in. Ah, lyn hy. Wait, Kom. wait. Ons bekeer nie Hallo. ref om nie. Wat is er Jy, met- ref, bring my vark, man. My boet, sy kan my jou vriende wil koop soos hy net op dak. Daar hele weg met die ref, my boel. Speel hy Sy number. ou ontong. Die ou, jy, moenie worry man ontjong is hy. Gaat jou frek ry. Hy worry man verkeer. Ja, maar wat gaan nou? Job is in 'n fucking. Hy's gesyp, Drop is in 'n fucking. Die hy's gesyp met Right, my. next Kan nie om request. dan as Sub. jy. One sub, next request. Sê. Daar sê hy met dit groot respek vir my sê ref. Ontong. Fuck, who are you? What's your name? Rita! Respect, I love you, man. I love you, man. Let ontong or someone sitting for food. Right. As die mense jas my Hallo. breek, dit is al my derde ding. Ontong. Nee, Tylen, Let ontong or someone for food. Kom. nee, but they can't target me, man. Hou jou bek. Maar sê ref, kom hier. Sy kry aan die ligste Nee, kak. hij is niet meer. Ontong dan vra iemand random vir 'n date terwyl hulle eet. Right. Sister, Nee, waar hulle eet, waar hulle sit. give that little to me. We in the internet, we promoting the company. Ontong. Jou baas gaat kwaad is vir jou.
Thousands of people watching jy. Hulle iemand net vra vir iets. Hulle eet. Kijk zo. Waar? Hulle wil vir jou 'n stukkie duit gee, so. Nee, moenie. Ja, toe jou, dat toe jou. Ja. Dat kan nog zijn. Niemand het aan gekos hier nie, die mense is allemaal broke, my bra. Hier is klom leertafels. Nee, jy sê, fuck this. Arreilig zit er Hey, ja man, hier is nog wel right, ja. Ja, is zo. Pops. Antie. Say, Pops. Pops, how's it? You right, boss? Go to your mama and say, I'm not your daddy. Pa, nee, ja, ik nou, kijk eens om. Hij, Go to your mama and say I'm not your papa. Okay, cool as hy deed veel. ik heb dan nou die man zijn box gegrepen. Is dat veel? Als een veel, ja, dat is verkeerd. Dat me eindelijk gevraagd het, man. Maar dat is fijn. Wil wat de kak is hij? Ons gaat mojo maken. Kom. Ja, Mojo man. maken toe. Mojo maken. Kijk, man loopt met zijn kussing op zijn kop. Kijk, hij loopt met een kussing achter op zijn kop. Ik zit doen wij, ja. Oké, kom. Mojo Ja, wauw, chat. Hij mensen die licensie met boek. Kom nou, man. Eerlijkheid, die mensen gaan voor ons frik rijden met die scooters hier op die beats met boek. Alle die licensie. Daar is het. Anti-sakka. Daar is het, man. Wat jij gelijk zet, man. Right, next. Kom, wax zien. Weg zien het. Daar zijn. Groen dresshoed. Right. Yes. Ja, nigga. Hij broer kwaad voor zijn motietijden. Mijn broer? Zijn motie praat van jou en die pissing. Ik was niet daar. Zeker. Nee, Zei mijn broer. Ze moet een contract krijgen, man. Ik heb er niet wat ze van ziet. Jij! Fuck die. Zij moet me wel eens wonen met mij, man. Goed, man. We gaan naar recht kijken. Zo kan ik frikken, wie zit? Waar gaat het nou? Ik heb 40 gigs. Daar kan nog nooit op. Zo maken. Zo maken. Shit. Is het een tank? Ja. Ja, maar nee. Het mojo. Zolang de watertanks. Moest er even als kiezen in hij broekzak. Amir, nog give you request, Amir. Keirin, ons kan niet. Hij is toch als die man die kies gaat verloren. Yes, man. Oh, Yeti. Right. Het Amir klaargegeven? Amir still have a request. Oké, Amir, zie je mijn vriend? Amir, deels om iets te eten. Iets dier mee, broer, man. Van het ijzer eraan. Hallo? Kak praten. What's going on, baby? Daar is hij. You know. Ik zeg dat van deze mensen NPS, dat wil zij daar praten, zij ook bij. Ja, because ik agree niet met hen niet. NPS. Ha? Daar zijn lijn, meneer. Respect. Hallo, wat breek jullie hier? Nee, man, meneer, dat die wijn willen ze controle. NPS. Next request, chat. Amir, als je nog gereserveerd die request, dan kan ze nou zijn, mijn vriend. Die zo zei. Wow. Respect, respect, was een mensen in Menenberg, mijn broer. Hoe ga je me aan? Hij heeft net respect, die lijkt Maar niet. zijn mijn voet uit, mijn voet. Niet mijn handje niet. Je voet is hard. Kom eens, gaat niet. Ik trap hem zo maar gebruikt, man. Maar waar is Pops? Jij zit. Hier is het, dat is een man. Oké, je got it. Hij doet. Maar je zei, hier is het niet. Hij trekt me moest vol, man. Als een signal, je zegt. Heb je legging? Als kan je zo weet wel, wie zie man. We gaan een approach zetten. Nee, kijk, die zo content, kijk hier. Die mensen maken een oor als content iets. Kijk. Je zou een beetje too much now, ne? Right on. En dan gaan we zien oor als content, ja. Dus draai die kan om. Kijk eens, hoe is die signal? Ik krijg wifi niet als 40 gigs. Als de signal in het account control. Ja. Leuk. LeBron James. What's going on? Yeah! No, LeBron. I'm not LeBron. You're LeBron. Goes, yeah. W LeBron in the comment section. Hey, yo, King James. I appreciate it, man. I appreciate it. LeBron James, zij moest zijn. LeBron heeft een gat hier, hè? Hij is niet LeBron James. Hij is LeBron. Hij is fucking LeBron James. Fuck je LeBron James, hij niet. Hij is niet LeBron James. Hij is de laatste man van niet op een man zijn knieën gaat die bekak, man.
LeBron Jamesy. Schat jy LeBron Jamesy? Wat kan jy nou slaan? Let's That's LeBron. LeBron James, people. Did you see? You must look for better That's King James. So, look there. Awai. Son of the mask. Hy lyk net so son of the mask. Sien jy nou maar? Asai. Respect. Jy weet my bro. Amper ek nou die mense gehelp hier by my mou so, ja? Ja, jy weet as my pos ook vat, hy huis toe, het môre kom al by jou. Weet jy, ek sal dit lyk is vir my nou 'n pos steel hier. Wat sê jy? Hulle ding mos is myne man. En hy sê ding, my bro, waar is die saps? Ek wou, wat moet Mr. F nou doen? Mr. F, nee, nou kry ek nou koud nou. Ja. And everyone keep their nasty. My broer, wat val doen? Wat dan goed hè? Die man se... Die is daar nou 'n CCL het jy al het geval? Oei. Wow! Die man se toenaas wel afsien. Het daar nou 'n CCL uit sy hol het geval? Mr. F, nee man, niet te my bro. Zet het terug. Sek! Jy plat kaggie. Jy weet ek druk my toon binne in jou bek. Hier is hy ook met hy pink tracksuit. Hoe gaat het met vriend alright? Lekker met Brahma. Sê die man, wil nie maar Mooi, kop bro. om in jou sê jy. Wat zeg je? It's a public space. It's public. I know my lights, Wat man. zijn nog eens? Don't put me in your content, maar it's a public space. Zijn monden zijn. Daar moet jy binne in jou huis rondloop. As jy reg wat sy doen nie. Then if you want to go on outing, loop aan die voorkamer in circles. Ook as ek kan nie met my sê, kan nie my camera in public uithaal, reg? My bro, die mensen beklein nou allemaal van mij because die signal is zwak. Weet jullie wat nou? Guys, if you must, als ik me een ding koop, hy wat speedlet in die zakken, nou? Weet je hoeveel is hij ding? 30. 500.000 rand. Ik kan hij ding bekostigen. Als die signal bad is, is bad. Ja, of jy kan betaal 'n subscription vir 'n ander ding, man. Moenie kak praat met mense nie. Dis ja. Wat zei hij? That's a subscription ding wat jy kan koop. Ek weet. Moenie vir my soek, chasey man, my bro. Hallo! What? Hij is ontom zo befok, man. Volle nummer! Befok. Nee, befok! Nee, befok! Befok! Respect! Ek lief fucking train uit, man. Dis Hongkong. Dis Hongkong. Wat? Dis Hongkong, man. En hy jou staan mekaar. Nee, respect. Wat maakt zo? Waar is jouw bot, man? Hy sê Op jouw gat. Hy het hom gestaan. Nou, ek kan nie sê wys hoe. Ek kan nie sê wys hoe. Hallo, moet je kak. Sê dit nie. Ek verstaan nie die man nie meer. Die mense gaan dink dis mal aan jou area, joh. Nee, ek kon nou aan, ek was Hongkong. Ek is verstaan van jou Hongkong. Hy is Hongkong met sy woorde en sê man. Kwai laities. Kwai man, maar ik raak een beetje bang. Lekker, ja, wow. Hulle het nou gearrive nou. Ha? My bro, you know what? Ons weet nie, ons is nou hier. Ons gaan nou my move. bro. You must stay in this side, bro. So dis ek het nou leg. No leg. My bro, as Nelson Mandela ook. Sy weet dan, enige tyd. Waar? Nee, hy kan staan. Hoekom ek is swart? Wat motiveer? Bos! Man. Tyren, moenie krak praat nie, my bra, man. Respect ons man. Respect vir ons ook man. Ek kan alles praat, maar moenie kak Daar sê. Ja, kijk, moenie. Yeah, nigga. My kas en my ma mos. Ja. My ma mos. Net so 'n pikkie video Nee, sien. abuse, we back. Maak die video, man. Maak die video's Ek is langer op die straat en so. Maar hy het vir my kon join nou. Dit blik af. Weet jy wat? Maar my ons evita net dit jong. Hy nou maar sê respect. Als je kijkt naar leggy. Ja, man, ons is nie uit hoor. Ek kon sê van die week af sien boy. Respect, my man. First time doing Nee, kyk hier, waar wil jy dit? Ons op ry die kant. Ja, altyd. Arra, die brand. Hy die bly net kon die mense sê. Respect. Ahoy, hoeveel is het park? Die stands, Sunday stands move. Bravo. Ha? Jy by die kos no? No, als haar om ja, als dat veel Sunday move. Maar hy lyk hoe my huis kon net werk, hè? Ha?
Kijk je, als je... Wacht. Dat is let die the Betty. chat decide. Chat clip this. Who has the nicest feet? You can come closer? Hij walking bus. Walking bus. Wat is hij, man? Show up, show, Hij show. is That die the Betty. him? Okay, now you show me. Ik zeg, ontjes dat hij meester werkt, jong. Dat hij meester weg. Kijk hier, kom je The het chat doe will je. decide. Kijk hier. Ha? Die varken is... Snap nou. Hij is niet... Hallo. Ja. Don't bestaan, nou worry. Mijn voeten Kan zij komen mooi dit voor doen? mij Kan zij zitten. dit doen? Kan zij dit doen? Jouw daktoon is lang, kijk aan. Nee, Hij fuck. heeft een lang Wow, daktoon. wow, wow. Nou, respect. Ah, wow, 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 wow. Wow. Kan jouw voeten dit doen, Tyron? Hij zegt, mijn is het mooiste. Kan jij het niet doen? Maar we zullen... Ja! Anders kop ik een gat in die vloer, mijn broer. Ja, mijn broer, is mijn keer nog een request? Ons maak hier kos, mijn broer. Hij is maak hier. Ondong gaat het. Moenie worry nie, man. Hoe gaat het met jullie, hoor? Gooi maar hij goed is hier. Over ons twee, man. Weet die mooiste voeten? Honest, Praat die waarheid. Praat die waarheid. W's, man. Luister Fuck. recht. Luister klaar. Luister die zinvol. Jou nou kom je. Yo, nou kom je. Maar je kom hier Zit er zo lang. fucking full of dabbe. Yo, kijk, kom hier. Hallo, zij maak hier brillen, hoor. You need glasses. I want you to check perfectly. Die is een mooi formation, but what the fuck is going on there? Answer me. Iets is hier tegen niet. Kom aan die foto, kom aan die foto. You must choose your words wisely. Ja, hij kan het dames en heren. Zit er iemand wat er zit? Moet ik je afdrukken, man. Dedicated bodyguard. Laat ik voor je vandaag zeggen. Laat ik voor jou mooi zeggen. This thing is very nice. Ik wil die mensen weten wat ik praat. Hij moet naar wijs. En ze zeggen, fuck! Ja! Wat zit hij? Fuck! Hij praat kak. Die lijkt te laaien. Ah, ze respect mij, maar ze gaan. Kom, gaan. Klompetje achter ons. Moet je achter mij, ik stil niet met elkaar. Waar is het? Kan ik er ook? Dat hoef je aan data koop ik me van nu maar niet. Hij befok man. Jullie kon zeven niet laai, jullie kon zeven. Ons gooi. Jullie kon zeven, gaat je ons frieten koop. Moet niet van mij zijn, want ze niet van mij iets kan kopen om te eten. Oké. Fuck. Jullie zal wacht voor ons, man. Tension. Maar nou moet ons voor ons moties krijgen. Op stream, ja. Man met een girlie. Waar even? Hangt hij mee van? Man met een girlie. Ah, die mensen phone is in die game. Befok. Ja, het is in die game, man, ja. Hij is befok. Right, Mr. Rif? Half body, right? Wat? Dat is ook, dat is business, dat Mijn bro. Ahoy. Mijn varken voelie, kom eens. Hé, voelie. Voelie, voel mij eens. Het is nat. Mijn eers is nat. Two people send subs, guys. If that two people can so long send the request, they can just be pinned. Because as soon as he's done, we're gonna do the next one. You can send the next request, chat. Send the next request, chat. Right. Alsjeblieft, no. You must listen to What's going on, baby? Listen to the uncles. Master Ref, full body. Wat? Full body. Hallo? Tyron, die man promote himself hier in die background. Sê die mensen, ja, ek is die en dit. Ah, wow. Ja? Right, kom meneer. Laat hem klaar. Kom. Kom, dat is de one oren family. Nou, moet Ja. Er Hij is staat signal voor mij, squad. broer, staan voor mij. Ja, hoor, tik voor mij. Tik voor mij, gewoon, man. Ah, say, Ostad! Respect my man again. Ah, ze weten nu op het oos. Hij laat niet meer oos verstaan. Hij laat het niet vol. Die man moet zwemmen. Wat moet ons maken? Allemaal moet het doen. Het. Hij is hormoon van alle. Ja, hallo, jij. Ja. Half body. Double U's, mijn man. Hij is respect met hem. Right, hij is recht, kom. Hij is recht, kom. Hij is recht. Kom, ons lijn. Zij, ref, play out, zij. Hallo. Gaat weer. Right. What's the... Okay, next request, chat. Hij is een bang hoor, man. Hij is een bang, jong. Next request, chat. TH also girl on a date. Ja. Ah, no. Woe, dat is een kwaai.
Hy's nervous set. Ek het nog nooit gesien sy hold up so nie. Sweet so nie. Respect hy man. Right, nou ons wil swaf maak het ook op die maps en sy man. Dis maar dan nie enige ding die nie. Tabie Die swaf stop maak, spek. Nee joh. Die is top spek die uit. My broer. My mate, Nou, is hoor kyk jy, jy ah. ben. Druk uit dan maak hom. Kriminatie, sy. Ek gaan drivers uit. Ek ken die man. Ek gaan drivers uit. Ja, ora fam. Ora fam. Kemi. Die uitdrukkie vaart ding man. Daarom wil ek hê jy moet aanklim. You don't know expensive toys. You kak. Kan ek dit doen? Ja. Dis 'n drifkamer nie. Ah. Ontom. Right. Come on that side, man. Come on that side. Oh, oi. Wat daai ons? Kyk hier, wai. Wat kyk nou. Hallo, waar is die kies? Ja, ek wil net met sit wys. Kyk hier. Die ding dit het net hy knop ja. Ja, is in 'n moody. Oh, is in park. Ja, nou sien jy daar. Wag, wait, is the chat on? Hoe is signal? Reg? Hi broer se phone. Nee, signal is reg. Can I start? Kan ek start? Hy gaan jou wys, hy gaan jou wys hoe. Los dit op man, los dit op. Kan ek maar start? Maar ek ja. Kan ek start? Wat? Die uit Swap markets baby. Swap markets baby. Ha? Nee, moet jy dan kyk niks. Ons moet ja. Fuck op 3 kilo. Maar hy kom met toe. Jy. Net so. Moet die bal met toe man. Hou jou. Hou daar. Wat dan? Ja. Kan bring. Kan bring. Neem maar brikos Swap markets baby. Nee, maar fuck. Neem maar brikos iets man. Ja, nee, ons lyn. Ons kan nie voortvat. Dan het Kemi, hy was nou R2000 se petrol. We wanna go. Oh, ja. Waar is het op? Hallo, praat met praat hoe gaan met jou? Alright. Fuck my bra, man. Tappies. Ek gaan hulle saad, wie sal ren as jy man kom ba. Ja man, ek gaan nou nie eens. Ek kan mos in die kar geroek het nie man. Staan hulle almal hier so man. Ja. Maar Seref, my broer. Hier my bra man. Oh shit. Nou kan nie man in die live gaan. Was dit so? Oh, maar reg maak man ja. Was dit so? You came in and said that we swap in the comment section. Die uit soos my man se skreen regmaak. Sy foon in nog geval. Lees. As fyn ons gaan dit regmaak. Ga reg man. You wanna smile? Ek bedoel ek iets verkeerd gemaak, alles nog reg? Oh, okay, yo, but fuck. Ja, jy moet maar. Lees. As dit nou reg. Okay, right. Shaba. As 2.8 people in the live right Nee, now. maar nie ref kom, ons koop vir ons man 'n foon ook. Waar is hy Goose man? Is jy al gesien? Dit is attitude, hy het attitude. Maar dit Jeff eens. Ons volle nommer. Kak paraat. Sy het 'n keppie aan. Let's go. Waar is Nadia? Where's Nadia? Sy! Nou, sy praat kak onder. Ons volle nommer. Sy na God se waarheid. Nadia! My broer. Nadia dan nie man. Ahoy! Alle dotjos volle nommer. Vra dit shit. Chat wat hy lieg. Fuck. Ahoy! Ek sal mos nie lieg nie my bra man. Nou, hoe ding hy aankom? Dit see you. Bye. Hy moet eens lekker mee. Is er nog 'n lieg vir? God se waarheid man. Did you see Nadia Jefter nou? Sy praat nou eintlik regtig kak met ons rondom. Die uit. Wifi phone. Wat hierdie wifi een? Ja. Gee vir my gou net een van hy bykar wat ek kan nou kry. Okay, kon ek hom saam hou? Kon ek hom connecteer? As jy nou connected. Nee, ek skou vir julle dis try my face wat dinge ouens. Ja, moenie worry nie man. Hier is weer. As hy weer op. Ja, jy moet altyd man. Hey, but fuck. Nee, dankie ouens. Ahoy. Wat moet jy nou vir nou mooi sê? Plant jy gaan dit? Alright. Ja, kyk, maar ek wil maar net geweet het by julle, as jy getroud? Hy se kabak. Nee, ek is geskei. Ek is op my Hy sê ons wil nou iets weggee vir iemand, right? Maar ons wil hê ma moet vir ons decide
Like, hy is soos een wat my keer. Right. Tijd 2 mensen, ik heb nog Ja. niet gepraat. W's in the chat. Dankie. Ik zal in de hoek komen. Nee, maar die zei pa wat hij van zijn pizza Ja, voor ons ja, wil. ja, ja. Maar ons gaat hem nou nog iemand. Dat is fijn, ja. Ons gaat hier nou nog Maar bleespops. Nee, schat, meneer, beskoffen als je pauze zie. Hoe gaat het? Hoe gaat het? Nee, ik vraag me niet, hoe gaat het met pa? Pa, alright? Hoe gaat het met pa? How's it, boss? You good? Good. I've seen you were playing the guitar. I appreciate you, boss. Appreciate you. Hey? Maar weer, ako pa sa energy na ubay. Ako pa sa energy na ubay. Ako pa sa energy. Man! Daar verloor je ora. Zeg ora verloor. That's fine. Die las ora mee. Hij wil nou niet voor die chat bij zijn pa Muls en zijn wallet. Sino ang galalo ba? Ikaw para ko yun eh. As Kami it- ng TikTok now. Thank you, boss. Ah, zeg bij dankie. Yay! Niet Os voor ma, os voor jou Ik heb gekien. dezelfde ankel het zie. Ik ben het hier, ik heb dezelfde ankel het zie. I got you. Daar ben je in de I chat, saw you earlier man. when you were playing the music. I saw you. Nee, is lekker, is mooi. W's in the chat. Drop in the chat, The baby. first Somali in this life. Hallo, dan gaat veel ijs toe, mijn bro. Dan gaat je ijs toe zien. Dan gaat je ijs toe zien. Wow, wow. Wie gaan er achterkomen? Het is overduw. Ik kan er weer achterkomen. Het is overduw zijn. I know that's yours. That's yours. Is mijn Ik los het nou dat de man het verder moet gaan. Ja, dat is energy. Los het. energie, negative energie. Thanks, shop. Ah, say respect, mama kind. Respect. Say bitan you operators. Huh? Ik heb alles hier, man. Ja. Hallo, moet niet wel lito nou ko sugi ni man. Koud, ne? Trek maar je zien aan. Ik moet hem gevangen. Nee, dat is nou niet. Untung wala siya. Saan ba iman bat? Ah, zeg mij niet, hè, ba. Waar is dan eens? My bro. Ja, respect. Ah, say cousin, man. Als je dat was? Right, hij is op je stream. Alright, boss. Die mensen willen ik moet voor jou bad. Wat man? That's alright. Alright, lekker. There's nothing to be afraid of, man. Right op. Yeah? Right. I pray that the Nike on the body is not in the heart. Maar Nike is zo, ons is bij humble en zo, hè? Zo ons bij dat zijn humbleness buiten toe zal wijzen en hij zal een pep tracksuit niks als ik jou krijg. Als je bent niet. Moet niet, ik ben niet, je must respect voor Pep Poeka beetje, man. Ja. Pep tracksuit met een paar Tommy's aan zijn voeten. I want to see him grow into that person that he is. Ja. Pep, Tommy. Moet ik voor jou ook bad? Hoe kom ik bad? Nou, hij jullie Jordans en je. Ik bad ze maar als hij beat songs aan het. Ik is een ander, ik is een. Right? En ja, net lekker zie dat hij voor en toe kan gaan en die lieven zijn script had own en zo. Ay man. Daar zei wou je. Dat heb je ontong, Jack. Ons wil ook bij Dat heb je ontong, Jack. My bro, ik wil een piece in Fine dining, ja. Ja, Fine dining. lekker movement. Super fine Als dining. zijn voor zo'n movie. Yeppa! What's going on, chat? You good? That You good, man? Yeah. Dat is in de chat. Was ik ben je fine? Ah, say respect, maar ze kan duidelijk. Hij moest zijn mensen het geld, het bracelets in zijn mond. Alle jaren, no, wat mijn mensen, mijn ouders, voor mijn siepen, mijn Valento gebracht. Toen lijkt die restaurant me nog kwaai. Verstaan ze? Maar we zijn nog nooit daar niet. Verdacht thuis hij stroom. Wat dacht ik? Ons gaat nou voor alle wijs hoe rijke stijlen. Heb je zo, hè? Zij kan samen. Ja. Maar zij moet deel met ontong. Als hij zat, zeg, dan moet men jou deel. Alles bij je, man. Hoe gaat het zo? Ja, nee, alle gaat alle eigen goed te scoop. Ons gaat net voor ons en voor hem. Ah? Dat zullen we zieken, man. Wat zo? Men is ook hem. Hallo? Respect. Ja. Paparitos. Ja, La Perla. Nebo Panic Studios is offline. Why? Wat? Dat is data, man. Nee man, ik kan niet waar aan de phone. Hier is hele legging, offline connecting. Huh? Nah, I don't think. Als je was hier niet, man. I have 20 gigs last 2 hours, no? Okay, let's see. Die phone zal even liggen. Is data, Job, no?
Ja, die andere phone, man. nah, it was leggy. We back. We back. 1, 2, 3, go. Ja, ik heb nog nooit zo'n experience gehad hier. Dat gaan nog een dag, ja, dus hier. Moet je Wat was waarin? het? Good table for 1, 2, 3, 4, 5. Table for 5. Hij is een security man. Sorry? Respect. Ja. Is Ja. het sweater? Is het sweater? Ja, daar zit, here we go. Right, you can Yes. so long we, Can if you he take doesn't have a t-shirt, you leave him outside. Gentlemen, unfortunately we have a dress code here, very strict dress code, guys. I don't have a problem, but at the moment Is it? unfortunately we have a dress code. If you take anything, that's off. Unfortunately, I won't be able to accept it, guys. So sorry about this, eh? Shoo! Dress code. Zullen we een dress Wat is die blik zo, babu? No, pass him. Ons is nou, die was nou Wat is aankoop. voor die dress code? Ik weet niet, ons kan nou niet zo idaan niet meer, Dat is bra. fijn, we strijden niks in. We strijden niks in. We strijden niks in. Niks in. Fine dining. Nee, kijk hier, die. Dress code dit om te eat. Nou, en die zit dan mee, bro. Oh, hoe leg het? Grand. Zijn restaurant? Die lijkt zoals een movement nog uit. Kom eens Hij strijden. is een restaurantje. Ja. Lekker, man. The menu. Menu. This is what you call fine and mine. Hallo, dit is moest die bek. Ik zie hem weer. Ik zie hem weer. He calls a fine ma... Oeh, jij die pius legging, op je legging, mijn broer. Zo die. Ik zei nou. En als ons lekker kon niks zo man naar de wifi, dit is wine dining. Right. Het is grand. Shit. Dit is nog eens een experience. Masken, maar wat is af wat Yes. Die borrel water is 10.000 rand. Dat is complimentary, hè? Kom, ja, aan de house. Ah, het is wijn, het is fuck. Is het water or wine? It's cold water. Nou man, wat die glaas ruikt in een wijn dan. No, man. Dat is goed meer niet meer, bro. Reggie. Yes, smell the bro. Oh, Moet niet oké, meer. nou die ene reeks zo, maar niet daar. Right. Okay. Is it out? No specials? Say, moet niet kak, buddy. You bring us here, you will pay. No, no double. What? Okay. The burgers. Where's the... We don't do burgers. I see burgers in here. What do you guys do? We do steaks and we do fishes. Kijk hem eens met weer Line rijden. hier. Wacht. Because een lekker KFC is van die Ja, burgers. dat steaks. Ik heb hier zo fucking pan. The cocktails, menus. Daar is die cocktailmenu. Je hebt een cocktail. Zet maar alles niet neer. That's cocktails and wine. Okay. These are food. Ik zoek maar een cocktail. Guys, are we lagging? Yes or no? Tyrant. Oh, zit ons nou lelijk vastgeloop nou. Ja, het gaat nou het stroom lekker zoals nou moet loop, no? The saxophones is getting Nee, louder. dit is cool drinks, dit is drinks. Huh? Daar is Waar is- drinks. oké. Ik wil Dat is niet mijn- moesie, ik zei moesie. Okay,